Niet meer naar het ziekenhuis voor een infuus, maar gewoon thuis op de bank. Ideaal, hè? Ja. Normaal zit je in je eentje op een zaaltje en moet je maar wachten totdat dat ding leeg is. En verder in deze uitzending. Zorglocatie in Vogelwaarde sluit. En honderden fluitjes rollen uit printer. Goedenavond. Thuis aan het infuus in plaats van in het ziekenhuis. Voor Zeeuwen die kampen met botontkalking neemt het een vlucht. Ziekenhuis ADRZ in Goes biedt het thuisinfuus al een paar jaar aan en Zorgzaam in Terneuzen is er dit jaar mee gestart. In de toekomst gaan dit soort behandelingen veel vaker thuis kunnen, verwachten beide ziekenhuizen. Nou, we gaan vandaag infuusje plaatsen. Ja? Is het de eerste keer dat u krijgt of niet? Nee, ik heb wel. Ja. Okay. Thuis bij Janne Jansen in Breskens. Ze krijgt een infuus tegen botontkalking. Botontkalking zorgt voor brozere botten. Bij een val betekent dat een hoger risico op een breuk. 20% van de vrouwen boven de 65 jaar heeft het. Een infuus kan het proces vertragen. Voorheen moest je ervoor naar het ziekenhuis. Nu kan het ook bij mensen thuis. Ik ga hem weer even wat losser maken. Ideaal, hè? Ja, is het ideaal? Ja, vind ik wel. Ik bedoel, daar zit je eigenlijk te vervelen en ja, we zitten nu gewoon gezellig te kletsen. Normaal zit je in je eentje op een zaaltje en moet je maar wachten totdat dat ding leeg is. Het ADRZ biedt het infuus tegen botontkalking al langer aan thuis. In 2023 begon het ziekenhuis in Goes met de thuisbehandeling van ruim 80 patiënten. In 2024 ging het om 240 patiënten. Zorgzaam is begin dit jaar gestart en heeft ruim 170 mensen thuis geholpen. Anders zouden ze minimaal 1 keer per jaar naar het ziekenhuis moeten komen. Sommigen zelfs vaker. Wat wij wel merken is dat mensen er gewoon heel blij mee zijn dat het ook thuis kan. Vooral bij de wat oudere mensen ook. Die zijn vaak alleen, kunnen slechter been, die kunnen moeilijk naar het ziekenhuis komen. Dus dan is het toch wel heel fijn dat je bij de mensen thuis kan komen. Dat scheelt gewoon een hele hoop en is gewoon veel comfortabeler. Ze zitten in een eigen omgeving en het voelt gewoon huiselijker. Het is geen ziekenhuissetting. Het is een van de belangrijkste pijlers binnen de Zeeuwse zorg. Zorg thuis, zo dicht mogelijk bij de mensen in plaats van in de kliniek of in het ziekenhuis. En er is ook steeds meer mogelijk, dankzij nieuwere en betere technologie. Ik denk dat de toekomst nog wel meer naar huis zal brengen. Ja, ze zijn ook al, in de landen wordt er nog meer andere dingen ook thuis gedaan, waar wij nog niet aan toe zijn, maar dat zal, het geheid zal dat wel komen in de toekomst. Dan heb je het bijvoorbeeld over bepaalde soorten chemo's toedienen thuis. Maar daar zit dan wel weer een opleiding aan vast natuurlijk, want dan mag je als verpleegkundige niet. Dan moet je echt wel een oncologie-achtergrond hebben, zeg maar. En vergeet het sociale aspect niet, vooral voor de oudere patiënt. Ja, sowieso. Hè. Tegenwoordig in de ouderenzorg is ook niet zo heel veel tijd meer om bij die mensen een praatje te doen. Dus echt hup, steunkousen aan en verder, want ze hebben maar zoveel minuten. En die mensen vinden dat natuurlijk fantastisch als er iemand gewoon even lekker bij blijft zitten om te kletsen. En ja, ze kunnen niet weg, dus dat is ideaal, ja. Vrouwen in Zeeland zijn minder vaak economisch zelfstandig dan gemiddeld in Nederland. Dat blijkt uit nieuwe cijfers van het CBS. Binnen de provincie bestaan er ook grote verschillen tussen mannen en vrouwen. Die kloof is het grootst in Veren, Reimerswaal en Tholen. Je ziet daar dat het percentage vrouwen dat financieel onafhankelijk is onder het landelijk gemiddelde van 70% ligt. In Zeeland komen alleen vrouwen in Capelle boven dat landelijk gemiddelde uit. Het CBS stelt de grens voor economische zelfstandigheid op een netto-inkomen van €1300 per maand. Dirk Kamminga uit Sas van Gent heeft zijn hobbykamer omgebouwd tot werkplaats. Met zijn 3D-printer maakt hij, zoals hij ze zelf noemt, Sasse fluitjes. Fluitjes die vrouwen kunnen gebruiken wanneer ze in nood zijn. Ik zag online iemand die een fluitje had gemaakt en uitdeelde aan vrouwen die zich belaagd voelden. En zodoende ben ik eigenlijk op het idee gekomen. Dat was in het midden van het land. Ik denk, weet je wat, Zeeuws-Vlaanderen kent dat nog niet. Ik ga het ook doen. Het ontwerp is gewoon te vinden op internet. Die zette hij op zijn computer en daarna zette hij zijn 3D-printer aan het werk. Het fluitje wordt gratis uitgegeven aan dames die zeggen van ik voel mij niet veilig op straat. Ik heb hem in een felle kleur gemaakt, zodat hij ook opvalt. Dus ze kunnen hem om de hals dragen of in de tas, dat hij ook goed zichtbaar is. En op het moment dat ze zich bedreigd voelen, kunnen ze het fluitje pakken en een hoop herrie maken. En een hoop herrie maakt het fluitje zeker. Met zo'n 120 decibel kun je duidelijk laten horen dat je je onveilig voelt.
Na 27 jaar valt in maart het doek voor Hoeve La Salette in Vogelwaarde. Een opvang voor mensen met een ernstige psychische stoornis. Er is te weinig personeel, zegt het Leger des Heils, om de locatie open te houden. Hier worden mensen opgevangen, zoals het Leger des Heils het zelf zegt, met een kluwe aan problemen. Mensen met een psychische stoornis, vaak in combinatie met bijvoorbeeld een verslaving. Maar de bewoners zorgden de laatste jaren ook voor steeds meer overlast in het dorp. Drankmisbruik en brutaal richting de klanten. Er is wel sprake geweest van dat mensen op straat poepen. Ja, nachtelijke schreeuwpartijen. We hebben hier ook iemand op het hof gehad die hier niks te zoeken had. Men gooit overal blikken bier neer. Er is ook al een keer voorgevallen dat er iemand van de fiets is getrokken omdat ze dachten dat hij met een telefoon aan het opnemen was. En dan dat soort gein. En dat is niet de bedoeling. Het Leger des Heils zegt in een reactie dat ze de afgelopen jaren veel hebben gevraagd van de inwoners van Vogelwaarde wat betreft de overlast. De burgemeester van Hulst gaat in een reactie een stapje verder en zegt dat er van een veilige en stabiele opvang hier al geruime tijd geen sprake meer was. Daarom drongen wij bij het Leger des Heils aan op maatregelen. We hebben begrip voor het besluit omdat ze niet de omstandigheden kunnen bieden die nodig zijn voor een stabiele en veilige situatie. Maar ondanks de overlast vinden inwoners de sluiting ook jammer. Ik ben blij dat er een organisatie bestaat als het Leger des Heils. Want er zijn best wel wat mensen die tussen wal en schip raken. En de meesten die vinden hier volgens mij een prima thuis. Aan de ene kant vind ik het jammer. Ja, ik zeg het aan de ene kant jammer, want mensen moeten nergens terecht. En ik denk dat als je iemand bent die vaak overprikkeld raakt, dan zit je hier natuurlijk prachtig. Dus ja, jammer. De sluiting is voor de inwoners van Vogelwaarde dan misschien wel goed nieuws. Dat is het niet bepaald voor de 24 bewoners van De Hoeve. Want voor hen moet een nieuwe opvangplek worden gezocht. En die is niet zomaar voorhanden. Zeker niet in Zeeland. Dus de kans is groot dat het Leger des Heils op zoek moet naar plekken buiten de provincie. Over 100 dagen is het WK veldrijden in Hulst. Het wordt een evenement waarbij alles uit de kast wordt getrokken. Dat zal best ingrijpend zijn voor de inwoners. En daarom proberen de gemeente en de organisatie iedereen enthousiast te krijgen. Bij de drukste editie van de Vestingcross tot nu toe in 2023 stonden er zo'n 22.000 supporters op en rond de vestingwallen. Bij het WK van eind januari gaat het om een veelvoud daarvan. De organisatie denkt voorzichtig aan 100.000 bezoekers verdeeld over de 3 dagen. En dat doet ook wat wenkbrauwen fronsen. Het is natuurlijk ook van wat komt daar nou naar Hulst? Want als je inderdaad deze getallen hoort, dan is het van kan Hulst dit aan? Maar daar kan ik echt verzekeren dat kunnen we aan. Want we hebben heel erg zwaar ingezet op het mobiliteitsplan. En dan zie je toch echt wel dat dat heel goed in elkaar zit. Daar zijn ook de juiste experts voor ingeschakeld. En het gaat nu vooral over het stukje communicatie richting bewoners en richting ondernemers. Daarmee is Hulst eigenlijk al een jaar bezig. Er is een lijst van zo'n 50 initiatieven en activiteiten waarmee de mensen worden warm gemaakt voor het WK. Ja, iedereen in Zeeland zal toch voor het WK gehoord hebben dat het WK dit jaar naar Hulst komt. Een van die initiatieven is een expositie in het Museum van Hulst, waarbij je kunt wandelen langs vitrines met shirts, bidons en mooie foto's. Dat gaat dan over het WK en alle veldritten die we tot op heden in Hulst hebben gehad. Van de Brico Cross tot de Wereldbeker tot het WK toe. Ik heb begrepen dat het ook al heel druk is bezocht. Dus wederom een succes van een side-event. En zowel de gemeente als de organisatie verwacht dat Hulst het WK uiteindelijk breed omarmt. De stad zit er echt wel op te wachten. En we gaan Zeeland, maar in het bijzonder de gemeente Hulst echt op de kaart zetten. Je merkt al, het enthousiasme is er al, maar dat gaat in de komende weken en maanden zeker niet afnemen. Want de ambities zijn groot. Dit is niet zomaar een WK. Het moet het beste WK ooit worden en met het mooiste parcours wat er ooit is geweest. En natuurlijk leent Hulst zich daar fantastisch voor. Ik denk dat de mensen die thuis gaan kijken, en er zijn er straks 60, 70 miljoen, die gaan echt kunnen genieten van de stad. Het parcours gaat er dus heel spectaculair uitzien. Met voor de renners pontons in de vesten en een brug met 2 niveaus. En voor de vele supporters diverse grote tribunes. Ik ben ook heel benieuwd naar de opbouw hiervan. Ik woon hier zelf heel dichtbij, dus ik denk dat ik echt wel dagelijks ga kijken. Ja, het begint te kriebelen. 100 dagen is natuurlijk niks in een mensenleven. Maar we gaan aftellen.
Af en toe zon vandaag. Het bleef bijna overal droog en het werd 15 à 16 graden bij weinig wind. De letterlijke stilte voor de storm, want vannacht gaat het al stevig regenen en trekt de wind aan. Morgen begint de dag droog met wat zon, daarna gaat het opnieuw regenen. En morgenavond krijgen we storm. Een noordwesterstorm trekt langs de hele kust. Er is code oranje voor afgegeven. Ja, en dat betekent onder meer een grote kans op schade aan gebouwen en op ongelukken door afbrekende takken of rondvliegende voorwerpen. Maar goed, dat dus morgenavond. Eerst vannacht een plensregen. Fijne avond.